Meneer Stroeken, Ja, wij zien van Ellie een programma onderweg. Mogen we even bij jou op bezoek komen? nou, liever niet. Niet? Nee. En dan mag ik vragen waarom? Ja, waarom wil je er niks in? Omdat het hier zo'n leuk plekje is. Zit je aan het opnemen? Ja, maar als je dat niet wilt, dan zenden we er niks van uit hier. Ik ben niet interessant voor u. En als we nou een prootje maken en daarna beslissen of het interessant genoeg is of niet, dan kun je nog altijd zeggen van, ik wil het niet hebben dat je doet zendt en dan doen we dat ook niet. Ja, ik doe dat met de skallen. Want op zich zit je wel sympathieke lui. Op zich. Op zich. Ja, ik ken je niet. Vooral als we slopen, meneer Stroeken, dan zien we nog veel sympathieker. Vooral hierdoor. Als hij slaapt, dan is dat de sympathiekste mens die je kent. Anders niet. Nee, maar even, kent je het programma onderweg? Ja. Ja? En, Wacht, ik ga niet staan anders. ja, precies, dat je geen last van de zon hebt. En we rieën heel geer door de boetegebieden van mooie dorpjes. Ik vind dat ook niet leuk als we door de tralies moeten komen. Kijk. En nou reden we hier langs en we kwamen door en ik zag dat bordje al hangen. Stroekens Heukske. Toen dacht ik bij mezelf, ja, daar moet toch een verhaal aan vastzitten. Ik ben 80 geworden en toen kreeg ik dat van mijn vrouw. Dat is het verhaal. En waarom denk je dat ook wederhelft ook dan zo'n bordje cadeau die? Omdat ik altijd hier ben. Kijk. En waarom ziet je, meneer Stroeken, waarom ziet je altijd hij en niet bij de vrouw? Dat ze verzinnen. We zijn al zo lang getrouwd, we weten dat we allebei ruimte moeten hebben. Ja, maar is dat niet het geheim van iedere goede relatie? Ik ben bang van wel. Elkaar de ruimte Pas op. geven. Ja, het is Ja, je zit op een slechte dag hier, dat zit wel. nou ja, een slechte dag. Die gebeurt van alles. God me ja, wat een apparatuur. Niet zenuwachtig weer. Gans hoe het veulen. Gans hoe het veulen komen die, daar zijn die al op tijd begonnen. Majestiet, hè. Oogstiet. Ja, volgens mij. Als je, oh nee, dat staat hier niet. Mogen we even bij je grond kijken? Nou, liever niet, joh. Nee? Ik zal ik zeggen waarom. Ja. En daar moet je het ook nog niet uitzenden, want het heeft geen zin. Vertel. Ik ben aan het bouwen hier en dat gaat allemaal niet volgens de Arbowet. Oh, En dat is het. dat is het. Maar je ziet 80. Ja. Waarom gaat je dan nog, want het ziet er redelijk groot uit, waarom gaat je dan nog bouwen? Ja, waarom niet, als ik vragen mag. Ja, dat is een goede wedervraag, ja. Ja. Maar ziet je nog zo goed van lijf Ik en ben een leden? goede doen, ik ben er goed aan en dat is zo. En wat ziet je bouwen? Nou, dat huisje hier, dat is oud en dat is de laatste jaren slecht onderhouden. Omdat we niet wisten of we weg moesten voor de dijk of niet weg moesten. Ah, oké. En nu wil ik dat achterstallig onderhoud inhouden. Door iets nieuws te bouwen. En dan, ja, het is voordeliger om het niet te bouwen en de bruikbare materialen te gebruiken en de niet bruikbare materialen weg te doen. Dus je gebruikt dingen van het oude huisje Ja, voor... natuurlijk, zoveel mogelijk. Toch? Ja, deed je meer mensen dat maar. Ja, nee, ik gebruik zoveel mogelijk. Het kost geld, het is... Nou ja, we leven in een echte wegwerpcultuur, hè? Oh, nou, echt niet. Ik maak alles zelf. Ziet je ook zo groot geworden door Ja. Ja? Zuinig te leven? Nou, zuinig.
Zuinig is het juiste woord niet, maar ik ga niks onnodig weggooien. Ik vind het wel grappig dat over contrasten gesproken. Hè? Dit is zo'n prachtige, nou ja, misschien ook wel niet een contrast. Het is een prachtige groene omgeving. Heel nostalgisch eigenlijk. En dan staat er zo'n enorm, laten we geen merken nemen, enorm moderne automobiel onder de carport. Ja, en ook nog oplaadbaar. Kijk, Gans, is dat Gans elektrisch? Nee, Oh. nee, niet gans, maar wel heel erg veel. Is dat een bewuste overweging geweest Ja. voor u? Ja? En kunt je dat onder woorden brengen waarom? Tuurlijk, ik woon in Zwanen. Oké. Mijn vrouw zit op 4 hoog en is gelukkig en ik ga daar iedere dag mijn boterhammen halen en 's nachts slapen. Overdag heb ik de auto hier, dus mijn meeste autoritten zijn maar 12, 13 kilometer op en neer. Nou, als ik nu een auto heb die elektrisch dat kan, ik kan 80 kilometer met hem elektrisch. En de ja. rest benzine. Dus dan rijd ik nagenoeg uitsluitend elektrisch. En dat doe ik al. Per 100 kilometer heb ik minder dan 1 liter benzine. Nu zit geur eraan. En ik ga ieder jaar 2, 3 keer op vakantie. Met de auto? Met de auto en met benzine. Maar ondanks dat rijd ik minder dan 1 liter per 100 kilometer. En daarom staat de auto hier. Hey, en waar gaat je dan hier op vakantie? Is dat druk op dezelfde plek of altijd Ja. ergens anders? Ja? Voorlopig heel veel. Oh, dan neem je de vrouw ook mee? Ja, natuurlijk. Of zie je ook? Nee, ja, vul Ja. maar in. Vul maar in. Ik dacht dat het vooral een boterhammen- en slooprelatie was. Maar het is dus ook wel een vakantie- en wandel. huwelijk. Nee, maak er geen. Ik ga geen stempel plaatsen. Nee, maar je helpt ook We wel zijn van, een goede doen samen. je helpt ook wel van een knipoog en een kwinkslag. hè? Ja, maar we zijn een goede doen samen. Oké. Ja, wie mooi is dat? Want wie lang kent je elkaar? 61 jaar of Kijk. zo. Maar dat is dan, Ja, 60, 61 jaar. dat is toch ook iets om te koesteren? Ja, zeker. Zeker. Wat heb je trouwens om de vinger? Wat heb je gedaan? Ik heb me gesneden. Ziet je zo'n klusser wie ik? De Hugo doet klussen, maar eigenlijk altijd wel iets open haalt. Of, Ja, ik Ja. heb altijd wel gehad. Ik ook, ja. Maar dit is de pleuris. Ja. Oké. Oh, dat hebben we nog nooit meegemaakt, dat echte pleuris is uitgebroken in dit programma. Maar hey, moet Ernst de eerste keer zien, hè? Ja, nou. Maar dit helpt ook jong. Zeker weten. Dit zien ook vitamines. Zeker weten. Je gaat me al op de stoel zetten. Als ze dan een uur later opstijgt, dan kraakt, dan piept het. Ja, Piep me geen kraakt, dan piept het. dat zeggen ze altijd, hè? Als je iemand in de stoel terechtkomt, dan... Nee, het moet fijn aan de gang blijven. Kunt je dan ook heel goed alleen zien? Ja, dat ken ik heel goed. Van kinds af aan. En was dat iets wat in zoot? Of had dat met andere dingen te maken? Dat Ik je... ben een oorlogskindje. 41. Ja, is mijn moeder ook, maar die is heel geer onder de mensen. Nou, ik ben heel veel alleen. En ik kan het goed. Heel goed. Komen er dan ook juist goede ideeën bij je ook binnen? Och, dat weet ik niet. Dat weet ik niet. Maar het is een... Ik vind het goed als alleenkind. Ik ben vanaf 4 jaar, mijn vader is heel vroeg gestorven. En dan ben je toch veel alleen. Maar dat zal vast en zeker wel Oh ja. heel moeilijk geweest zijn. Ja, ik was dat weet ik amper. Nee, maar dan groei ze op met natuurlijk vriendjes en vriendinnetjes die wel 2 elders hebben en dan is dat bij Ja. jou niet zo. Ja. Weet je, dan ga je als ze 5 bus of 6 bus, ga je naar kostschool. Enzovoort. Ik kan het goed. Ik heb er geen last van. Fijn. En dan is het help yourself.
Ja, de beste psycholoog ben je zelf? Nou, dat wil ik niet zeggen, maar dat weet ik niet. Ik ben niet zo slim als ik denk. Ja. Wil je ook niet? Nee, ik ben niet zo slim als ik denk. Soms denk ik dat wel eens, maar... Hallo. Maar volgens mij enorm tevreden wel, of niet? Ja. Ben ik goede doen. Ik heb alles wat ik hebben wil. Hier zit wel een euro, hè. Moet ik kiezen. Dat is maar gewet. Je geeft niet op, hè. Nee. Zal ik ook heel eerlijk bekennen dat ze mij toch nog veel betalen, ook nog? Ja. Ja. Die moeten ze vangen, hè. Maar ik vind dat sympathiek, ja.